Ik ben Dirk Truijens en ik ben general manager bij TMR Plastics. En wij produceren technische kunststofdelen voor alle industriesectoren. Welke twijfels had jij voordat je besloot om deel te nemen? Oh, of dat jullie een goede praktische invulling zouden kunnen geven aan een aantal marketingtechnische problemen die wij in ons bedrijf hebben. De eerste en misschien wel belangrijkste stap die we genomen hebben is het opstarten van het denkproces over marketing. Wat houdt dat voor ons precies in? Hoe positioneren wij ons naar de markt toe? En hoe doen we dat zo concreet mogelijk? Hoe proberen we goed te luisteren naar de klant? Hoe proberen we wat hij ons vertelt om te zetten in behoeften die wij dan op onze beurt kunnen invullen? De tijdsbesteding, als we het hebben over marketing. Daar hebben we structureel iets in veranderd. We gaan eigenlijk nu, hebben we wekelijks een sessie waar we een paar uur, op zijn minst een paar uur, een brainstorming doen van waar zijn we mee bezig, doen we dat goed en vult dat de wensen van onze klant ook in? Komt het tegemoet aan wat onze klant van ons verwacht? Wat voor mij heel interessant is dat je eigenlijk op een relatief eenvoudige manier, met eenvoudige principes, een aantal competenties naar boven brengt die verborgen wel aanwezig waren, maar waar wij misschien te makkelijk overheen gaan omdat we met zoveel dingen bezig zijn. Dus meer focussen op wat is nu echt belangrijk, wat is de essentie van het zaken doen, het ondernemen. Zou je het programma aanraden aan anderen? Absoluut. Ik zou er wel heel selectief in zijn, denk ik, maar ik zou het absoluut aanraden aan anderen. Ja. Het is heel verfrissend en motiverend.